of leggen nog net bij jullie. Maar de trekker, dan mag dat geen millimeter van nu te baan komen als dat is het gebeurd is. En zie je dat het bestuur dus net op het goede moment verstandig wordt en net op het goede moment in elkaar dichttrekken en denken van als ik maar binnen de baan ligt en ik goed met die trekker, maar anders dan ben ik er meer als spiegel. Nee, en dat meer 5 centimeter is de afstand door de temperatuur. En weer erop in de formuleit, de boven worden van zo'n 16 en dan de Nico. En wat eigenlijk een beetje bijzonder is aan de G-tractoren, die had eigenlijk al heel vroeg hydraulisch bedienen hebben. Dat kon je eigenlijk op heel veel van dat kaliber niet tegen. Maar daar hebben ze van met olie. En de olie houden we erin. De mechanisme maakt het net op wachtvries en hydraulische remmen die we niet meer doen.